Hey, ja, welkom bij een nieuwe vlog van Rem Comics. En ja, normaal ben je gewend dat er heel veel over comics op mijn kanaal staat. Maar Michael Minnebo die liet wat zien over zijn favoriete muziek. En dat inspireerde mij, want ik ben in eerste instantie, of eigenlijk mijn grootste passie, is ook muziek. Dus naar aanleiding van Michael Minnebo, mijn persoonlijke top 5 rockalbums uit mijn collectie. En dan laat ik even mijn meest favoriete plaat aller tijden. This is my truth, tell me yours. This is my truth, tell me yours. Van Manic Street Preachers buiten beschouwing. Want dat is wel een rockplaat, maar het is ook zo'n tijdloze alternatieve popklassieker. Dat mensen wel weten dat dat mijn favoriete plaat ooit is. Maak ik misschien nog wel een keer een apart vlogje over. Te beginnen, ja, ik heb ze niet echt gerangschikt. Maar gewoon vijf fantastische rockplaten. Die wat mij betreft onderschat zijn. Dit is er eentje van de Duitse band Liquido. Die iedereen natuurlijk wel kent van Narcotic. Dat is een hit ook die op deze cd staat. Bekend orgelstukje natuurlijk, wat je hoort waar het nummer mee begint. En deze is ja, wat mij betreft echt een pop-punk klassieker uit 1999. Hij heet Liquido en ik zal een klein stukje proberen te laten horen van een van mijn favoriete liedjes van deze. Dat is Wake Me Up. En ik denk dat Saturday Walks mijn meest favoriete liedje is van deze. Maar eigenlijk allemaal bangers. Echt topplaat van start to finish. Ietsje ouder is deze, Queen. Mijn eerste kennismaking met Queen was dat toen ik een jaar of vijf was, vijf, zes. En nou, zes, zeven misschien zelfs wel, want het is volgens mij uit 1991, hè? Ja, 1991. En Innuendo, dat was ja, een van mijn eerste eigen cd's. En nog steeds ben ik een groot Queen-fan. Ik vind het nog steeds jammer dat Freddie er niet is. Maar ik heb ze een paar keer gezien met Adam Lambert. En dat was ook heel tof. Ja, dit album en dan vooral ook ja, in het bijzonder het nummer Innuendo. Ik vind het zo fantastisch wat Queen deed in die tijd. Maar niet alleen de singles. Ik bedoel, ook op deze plaat staat bijvoorbeeld All God's People en Delilah. Wat echt fantastische liedjes zijn. Om nog maar te zwijgen over I'm Going Slightly Mad en Headlong. Dit is ook echt een topalbum. En zal ja, naast Sheer Heart Attack altijd bovenaan mijn favoriete Queen albumslijst staan. Nog een hele mooie. Die is wat nieuwer weer dan die. Want deze is uit 2006. En het betreft Placebo. Mats van Placebo is misschien wel het meest, een van de meest depressieve albums van Placebo. Of in ieder geval de meest emo-eske. En ja, wederom start to finish alleen maar bangers. Ik heb hem ook op roze vinyl, want ik ben eigenlijk ook wel een vinylverzamelaar. Maar ik dacht toch van, ik ga even met de cd's zitten. Placebo Mats is een fantastisch album met eigenlijk alleen maar mooie liedjes. Mijn favoriete liedje is Drag. I Drag Behind. Ik vind dat zo gaaf nummer. Alhoewel, nou ja, ik zit nu dat ik het zeg, begin ik een beetje na te denken. En dan denk ik, misschien vind ik Post Blue nog wel mooier. Maar eigenlijk zijn er ook geen winnaars of verliezers qua nummers op dit album. Want ze zijn allemaal mooi. En Brian Molko zingt hier op zijn allerbest. Fantastisch lekkere gitaarriffs. En ja. Ik hou het niet droog bij deze plaat. Zodra het begint met Alison Mosshart op Mats, dan gaat het al los. En het, ja, het is janken geblazen, maar het is zo mooi. Michael Stipe van R.E.M. doet trouwens ook nog mee op Broken Promise, wat echt een heel mooi nummer is. En nou goed, Placebo Mats. Dan een andere. Nou ja, ik heb een paar tattoos. Dit is er eentje van. En die komt van deze band. Razorblade Romance. Je ziet, ik heb er twee bijgepakt. Razorblade Romance van Him was hun tweede album. Kwam uit 1999 in Duitsland. In Nederland pas in 2000. Het album kwam trouwens in Duitsland ook pas in 2000 uit. Maar de grote hit van Him, Join Me, die kwam in 1999 al in Duitsland uit. En daar was ik meteen helemaal verkikkerd op. Werd daar ook een hele grote hit, moet ik zeggen. En dit album, ja, love metal noemden ze het zelf.
Ik word nog steeds sentimenteel als ik deze plaat hoor. Prachtige cover ook van Wicked Game van Chris Isaak. Maar Gone With The Sin is mijn favoriete liedje, denk ik, van deze. Al moet ik zeggen, ja, het is gewoon super heerlijk om keihard mee te blaren op Right Here In My Arms of Join Me In Dead. Ik ben dit jaar ben ik naar een concert geweest ook weer van de zanger Phil Vallow. Vivi noemt hij zich tegenwoordig. En hij speelde eigenlijk de helft liedjes van hem en de andere helft liedjes van zijn soloplaten die helemaal zelf opgenomen heeft in coronatijd. En dat was erg toffe show ook weer om hem dan eindelijk weer aan het werk te zien. Het was wel jammer dat vroeger met de echte band was het toch wel de chemie in de band was beter. Nu was het wel echt een beetje de VV-show. En dat was natuurlijk logisch, want ja, het was ook een optreden van VV. Deze plaat heeft echt een speciaal plekje in mijn hart. Daarom ook dat de tattoo op mijn arm is. Ik denk dat deze plaat wel eens van levensreddende kwaliteiten geweest kan zijn. Hier is het Heartogram. Ik was echt verliefd op Phil. En ja, dat kun je zo eens hebben natuurlijk. En wat ik, ja, de teksten en zo van deze plaat is gewoon fantastisch. Finse rockband. Op CD2 staat een concert van hen. Met zes nummers die ze live speelden op Rock Werchter 2000. En dat was echt heel, heel tof. Dus ja, hem vaak live gezien. En dat geldt ook voor de band van nummertje 5. Van de vijfde CD die ik laat zien. Want ja, ik zeg al, ik heb ze niet genummerd. Ook wederom, een van mijn tattoos is van Biffy Clyro. En ik zie dat ik een sneetje heb opgedaan vandaag, dus dat is niet zo mooi. Maar toch, Biffy Clyro Puzzle, ook een van de allermooiste platen ooit gemaakt. Ik vind, nou ja, goed, ik zeg altijd de beste plaat van Biffy Clyro. Alleen, ze hebben, een paar jaar geleden hebben ze Celebration of Endings uitgebracht. En dat vind ik ook echt een parel. Alleen, dat zie ik een beetje. Biffy Clyro begon als post-hardcore band ergens rond 2000. En ja, die eerste platen die waren van de hak op de tak, hard. Maar wel ook met wat de nodige melodieën. Maar dat was toch wel vrij hard om aan te horen. Niet heel toegankelijk, maar met Puzzles kwam er een enorme shift naar ja, wat wij dan noemen stadion rock. En ze scoorden hier ook best wel een grote hit mee op MTV2 met Machines. Maar ook met Who's Got a Match. En het liedje, waar is die? Folding Stars, wat zanger Simon Neil schreef voor zijn overleden moeder Eleanor. Ik vond Biffy Clyro leuk. Maar op het moment dat deze uitkwam, werd ik echt fan. Dus daarom dat ik deze laat zien. Vanaf dat moment werd het dus ook een beetje een andere band. En die band die is steeds meer naar echt gewoon stadionvullende rockband gegaan. Ze zijn tegenwoordig in Engeland gewoon headliner op de grootste festivals. En Biffy Clyro is, of zanger Simon Neil kun je misschien ook kennen van Marmaduke Duke. Of de metalband Empire State Bastard, die hij op het moment heeft. Samen met onder andere de drummer van Slayer. En nou goed, anyways, deze plaat is ook, ja, die moet je ook luisteren. Moet je luisteren. Biffy Clyro Puzzle. En laat je niet afschrikken door het eerste nummer. Want het eerste nummer, dat is echt een intro van de plaat. Die overgaat in een lekker stevige nummer. Maar de rest is iets toegankelijker. Hou je van bijvoorbeeld News, Nothing But Thieves. Ja, Biffy is wel echt een band. There's none like Biffy. Nou ja, goed. Er zijn inmiddels wel wat bands die ook uit dit vaatje putten. En Fugazi uit de jaren 90, die was duidelijk ook wel een inspiratie voor deze band. Tot zover. Dus Biffy Clyro, him. Ja, wat hebben we allemaal nog meer? Placebo hadden we nog. Queen. En natuurlijk, waar ik mee begon, Liquido. Ik dank jullie voor het kijken. Ik ga cd's draaien. En tot de volgende vlog. Doei!